Ja, mensen, goeiedag, goeiedag. Prachtig weer, een lekker goede dag hier buiten. Yes, ik wil maar niet voor jullie zien. Mensen, ik neem eens vandaag mijn YouTube channel op te maken. En ik wil aan jullie wisdom en kennis en wijsheid deel aan jullie, aan die wereld. En ja mensen, ik wil maar niet voor jullie wijs wie ik. Ja, ik kies aan jullie deel. Oh, sien is warm hier zo mensen, jong. Sien ik zit maar onder die boom. Zo mijn vriend. Zij zie, ik dood van die wax. True. Ja, je mensen jullie zien mooi die water. Jong. Dat is hier een spijkerkom en zo mensen. Joh, ik bij gaan navorsing doen op die dingen man. Van ja, ik zie die ogen als die kranen opmaak mensen, kom maar. Bruin water is uit, wat is dit nou? Of komt van die municipaliteit af of wat? Maar ik is heel eerlijk aan jullie mensen. Is er echt, is er eerlijke zaak mensen, maar daar is maar net hoe die piepen. En daar is de jaren, die is gewoon leeg mensen, hulle vervang niks hier. Hulle wil ons mensen doodmaak. Maar om het in een mooier te stellen, daar is baie chemicals en goeders in die water wat hulle ingesit vir om vir ons gezondheid mense. Daar is ons gezondheid op mense. Die plastics en hy mense wat ons kan niet eens zien die mense. Maar als daar regtig is daar wetenskaplikheid het wys nou vir ons mense. Ons moet die dinge die wetenskap op toe vat mense van daai zijn wat ons oor openmaak, maar baie mense steen wetenskaplikheid mense. Regtig. Hier was in Kosselhoek mense, die goede wat hulle verkoop mense, hulle wil ons poison mense. Die process meats, daai wat hulle McDonald's en daai verkoop as die regie. Dat mors ons gezondheid op mense. Dat as de opbos van ons nutritions af mense. Ja mense, maar follow net vir my vir weer vir next video. Dankie. Ah, wat